Chas Patat, een wielerstichting waarbij 20 Limburgs gerelateerde bedrijven fietsen van culinaire stop tot culinaire stop in het Limburgse heuvellandschap. En daarbij maar liefst €25.000 ophalen voor de goede doelen. Een wielerwedstrijd voor het goede doel en dan varen we nu op de Maas. Ja, inderdaad. Wij gaan onze deelnemers die zich al bijna 40 kilometer in het zweet gewerkt hebben, even de gelegenheid geven om tot rust te komen. En dat doen we om ze nog een keer te laten genieten van het mooie Zuid-Limburgse landschap. Hier op de Maas, waarin we al het moois zeg maar in één keer verenigd hebben. Wat zijn dan die succesingrediënten, dat het weer een volle bak is, zeg maar? Ja, ik denk dat Chas Patat zich bewezen heeft als een event waar daadwerkelijk voor het goede doel gefietst wordt. En we zijn echt even bezig om die zweetdruppels eruit te krijgen. Om 4 keer een hele mooie check aan te kunnen bieden aan goede doelen die het ook echt verdienen. Maar tegelijkertijd, zoals gezegd, in een fantastisch mooi landschap. Met hele interessante, leuke mensen, leuke nieuwe mensen leren kennen. Bestaande contacten verder uitbreiden. En dat alles in een fantastisch mooie entourage. Ook bij restaurants waar we gaan lunchen. Ja, dat is het succes. Timothy, je bent een van de hoofdgoede doelen vandaag van Chas Patat. Een mooi bedrag, nietwaar? Ja, zeker een mooi bedrag. Gaat me natuurlijk heel erg veel helpen en geeft natuurlijk ook motivatie. Je bent paracyclist. Waar ga je dit voor gebruiken? Heb je er al enig idee van? Ja, het is de bedoeling dat ik hier van een nieuwe tijdritfiets ga halen. Hoop ik toch volgend jaar in de buurt te komen van de wereldtoppers. Het grote doel is te spelen in 28. Ik zal nog wel echt een stap moeten zetten om bij de allerbeste ter wereld te horen, maar ik heb er wel vertrouwen in dat ik dat in me heb. Ik heb enorme bewondering voor de initiatief en de goede doelen wat gesteund worden. We werden gebeld, wil je mobiliteitspartner worden? Ik zeg ja, graag, maar dan wil ik ook graag mee fietsen met een eigen team. Dus ja, ze hebben dat gecombineerd. Je kunt de dienstverlening van beide kanten bekijken, maar als je daarmee een steentje kunt bijdragen aan het bedrijfsleven, maar ook het privéleven, een aantal mensen die hier met de goede doelen ondersteund worden, die geven ons als ondernemers gewoon een heel goed gevoel. Ja, daar zijn we heel blij mee. En de auto's komen morgen veilig terug? Ja, dat gaan we toch hopen, hè. Maar goed, die auto's kunnen eraan, dat is geen probleem. Nee, het is een leuke etappe. Knap hoe je een route kunt samenstellen in het Heuvelland met zo weinig hoogtemeters. Dus overal netjes tussendoor. Een fijne route om te fietsen. Aangepast aan het publiek zou je zeggen? Ja, het gaat hier niet alleen om het fietsen. Het gaat hier om het sociale wat je gaat doen. Dat je andere mensen iets moois biedt door samen geld bij elkaar te leggen. En dat doen we heel graag. Hele mooie tocht. Goed georganiseerd. Niet te lang, niet te kort. Mooie bergjes, mooie omgeving. Dus wat wil je nog mee?